Hartelijk. Weet je wat er voor je ligt? De Zeeheuvelenweg. Ja, oh. En wat denk je dan? Klimmen en dalen. Ja, en zie je er tegenop? Ja. Neem een aardbei. Ja, aardbei, dat kan ik niet laten. Mag die een aardbei? Ja. Ja. En wat heb jij van hem geleerd dan? Wat is een wijsheid? Wijsheid, vertrouwen. Vertrouwen in het leven. En doen wat je leuk vindt. Leuk. Wat heb je van haar geleerd? Zij zoekt steeds naar iets nieuws. Ik ben veel behoudender. Zij daagt jou een beetje uit? Nee, zij doet zelf allerhande dingen. En dan denk ik van ja, dat zou ik wel... Anders was je niet al een saaie zitzak geweest. Zou best kunnen. Draai eens om. Even je kuiten zien. Dat zijn je armen. Je kuiten zitten lager. Nou, hoe oud ben je? 11. Ik vind goede kuiten. Hoe ga je het aanpakken? Heb je een strategie? Gewoon klimmen. En gewoon normaal lopen zoals altijd. Zij is een vlinderkindje. Haar huidlagen zijn niet goed. Ze mist eigenlijk de lijm tussen de huidlagen. Ach jee. En Wim Hubers uit Groesbeek loopt voor haar. En heeft al bijna €1400 opgehaald. Wow. Dus wij zitten hier voor Wim. Hè Jade? Is dit nou jouw ellendigste stuk van de Vierdaagse? Ja. Iedereen piept erover. En voor jou is het echt een probleem, hè? Ja. Nou, ik wens je heel veel succes. Dank je. En dit is heuvel 4, geloof ik. Dus okay, nog 3 treinen. Ik ben over de helft. Dank succes. Je wel. En wat zou er voor nodig zijn dat jij eindelijk eens in beweging komt in je leven? Wat zou er voor nodig zijn? Ja, geen idee. Ik weet het eigenlijk ook niet. Kan je nou echt verliefd worden op biersuipende sukkels? Nee, helaas niet. Nee, maar dat zou je tegen die mannen willen zeggen. Als ze hier nou in strakke wandelkleding langskwamen... Ja, dat was veel leuker geweest. Zo, dan zit jij hier gewoon dat je denkt, oh, mijn droomman, dan loopt zo de Zeeheuvel op. Ja, dat klopt, ja. Nou, zeg het even tegen ze. Ja, meelopen. Zo, als dit niet werkt, dan weet ik het niet meer. Ze is wel leuk. Heb je de nummer al? Nou, Harm, doe je best, hè? Ja. Dan zet deze er gewoon weer tussen, kan mij zeggen. Een beetje aan de kant, dan loop je de wandelaars in de weg. Soep van Tony. Tony. Soep van Tony. Weet je, moet gewoon midden in die route gaan staan. Soep van Tony. Soep van Tony. Soep van Tony. Even proosten. Oh, ik heb mezelf nog één. En dan proeven en eerlijk zeggen wat je vindt. Zout en meuk of lekker? Lekker. Gewoon lekker. Heel plezier.